Dat het OLS in 2015 in Neel nu al leeft onder de bevolking, dat werd de zondagmorgen wel weer eens duidelijk. Behalve 4 wethouders en de gedeputeerde Peter van Dijk was Neel weer uitgelopen voor de opening van het OLS-huis. En dat wat lange tijd het kantoor van de Rabobank was, is een prachtige ruimte ingericht. Vanuit hier gaat de organisatie aan de slag met de voorbereidingen van een van de grootste Limburgse evenementen. Het OLS komt naar Neel en daar komt heel gaat bekijken. Na het doorknippen van het lintje kost de hele delegatie naar binnen. Ja, bravo! En applaus. Ja, het huis is gewoon prachtig. Dat een multifunctionele ruimte voor ons allemaal. Niet alleen voor de châterie, ook voor de stuurgroep. Maar ook voor eigenlijk Hans Neel, dat is net buiten al aangegeven. In het hart van Neel. Trots, dat was het woord dat heel druk te horen was op deze zonnige zondagmorgen. En Neel, trots op de NUM, trots op de châterie en trots op het OLS-huis. Want dit huis wordt de centrale plek waar het komende half jaar nog heel goed werk verzat moet gaan worden. Het is een vergaderlocatie, maar daarneven moet het huis van de gemeenschap worden ook. Dat betekent dat we hier een aantal museale activiteiten gaan doen. We hebben met het Châterie Museum afspraken gemaakt om ook het een en ander over het shutterswezen en ook natuurlijk over onze eigen châterie en de historie daarvan te vertellen. En daarneven willen we gaandeweg, als we dichter bij het evenement komen, hier ook een groot informatiecentrum van maken, waar de inwoners en omwonenden van het OLS en van de gemeenschap Neel terecht kunnen met alle vragen. Ik moet zeggen, er zijn 10 werkgroepen aan de gang. Zo'n 150 mensen zijn inmiddels bij de organisatie betrokken. En het ziet er heel erg goed uit. Wat natuurlijk moeilijk blijft is natuurlijk dat ze heel veel moeten regelen met heel veel mensen en met een grote omgeving te maken hebben. De omgeving, daar is natuurlijk van de medewerking afhankelijk. En ik hoop echt dat ook de kijkers van TV11 die in de omgeving van het OLS wonen, dat die zeggen verdragen dan warm ertoe en verdragen ons steengebied. Als je gewoon eens over de Julianenlaan wandelt en dan zie je er 3 mensen bijeen staan die was ze gar niet kent en dan geeft ze thuis met die de kop tussen hangen, dan hebben die het over het OLS van Neel. Ja, goed, het is gewoon logisch, ook Neel kan niet zo de gemeente Remun, de input wat daarvan komt, de samenwerking, ja, die is gewoon geweldig. We leven hier in Neel. Neel blijft Neel. Maar trots dat Neel blijft Neel ook bij de gemeente Remun. Dat is duidelijk. We vieren het samen. We vieren het samen.